Bij tennisvereniging TC Rode werd jarenlang het thuisblijverstoernooi georganiseerd. Maar door de teruglopende deelnemersaantallen werd het format flink aangepast. Nou, we hadden zoiets van, we willen niet alleen het tennistoernooi, maar we kunnen misschien ook wellicht in de pauzes of in de periodes dat mensen niet op de baan staan nog iets anders erbij doen. En daarbij hebben we wat nieuwe ideeën verzonnen en onder andere is daar het Can Jam en een rolstoeltennisclinic bijgekomen. We hebben binnen onze commissie een deelname van Guus Willems. Hij is rolstoeltennisser, hij is lid bij onze vereniging. En hij wilde graag laten zien wat dat rolstoeltennis nu exact inhoudt. Plus het feit dat onze vereniging ook beschikbaar is voor rolstoeltennissers, wilden we dat toch nog eens wat extra aanstippen. En hebben besloten om een aantal rolstoelen deze kant op te halen en iedereen eens te laten ervaren hoe dat nu is. En zodoende kon iedereen die dat wilde eens ervaren hoe het is om te spelen vanuit een rolstoel. En dat wordt regelmatig onderschat. Ja, het is ook heel moeilijk, want ik ben vanaf jongs af aan zit al in een rolstoel. En de meesten die nu in een rolstoel stappen, je schouders belast je natuurlijk. Je moet bijna 3D denken, want het is en de racket vasthouden, de rolstoel bewegen, de bal komt op je af. En waar ga je staan voor de positie voor de bal. Dus dat moet je allemaal geleerd hebben. En door veel ervaring krijg je dat natuurlijk. Het verschil tussen tennis en rolstoeltennis? Nou, het enige verschil is dat bij mij de bal mag stuiteren 2 keer. En voor de rest zijn de velden, de lijnen, alles precies hetzelfde. De net is even hoog. Dus stilstaan is not done. Je moet blijven bewegen. Op dit moment is Guus Willems de enige rolstoeler binnen de Venraadse Tennisclub. Ja, want je doet dan 8 jaar, maar tegen wie speel je dan? Ik speel als enigste rolstoeler. Speel ik tegen allerlei lopers, dus vrouwelijk of mannelijk, dat maakt niet uit. We hebben dinsdagavond een hutselavond. Dan speel je gewoon met iedereen eigenlijk, iedere keer een half uurtje. En dan wissel je weer. En dan is het 1 keer dat je een sterker toernooitje hebt. En dan een keer iets minder. Dat je daarvan wint, maar minder sterk. En ondanks dat er al veel reclame gemaakt is er nog niemand bijgekomen. Je moet ook die zet zetten van jezelf om naar een tennisclub of naar welke club dan ook naartoe te stappen en zeggen van jongens, ik wil sporten. En voor degene die het probeerde, verliep het spelen eigenlijk op rolletjes. Meer informatie over het rolstoeltennis is te vinden bij TC Rode. Goed zo, mooie service. Zijn een slechte return. Ja, dat had ook gekund. Wat doe je dan toch? Goed zo, mooie service.